Ja, goed zo. En dan moet het ook aardig zijn. Ik kan maar zien. Ze staat dan altijd meteen zo aan. Ja, precies. Aan. Maar ik merk waar je nog last van hebt. Ja. Is dat je, want ze ging net... Jij zei op een gegeven moment aardig en vriendelijk hier. Dat deed, toen ik zei... Ja. Toen deed ze, want die schapen zijn veel leuker. Ja. Nou, en dan, als ze dit doet en toch haar dingetje blijft doen, dan moet die druk erop. Ja, precies. Dan moet je mopperen. En dat doe ik vanuit mijn buik. Hé, pas op hè. Ik kom bij je hoor. Er moeten consequenties volgen voor hem niet te gehoorzamen. Als hij dan weer naar me toe draait, dan moet hem ook weer de kans hebben. Dan is hij aardig. Hier. Ja. Ja. Dus ik blijf er niet in hangen. In het gemoppel. Nee. Kom eens hier. Braaf, goed zo. Dat is bravo, goed zo. Want daarom vroeg ik om dat terug te roepen. Want jij begon hier met lie down. Dat deed ze niet. Nee. En wat deed je daarna? Lie down. Werd het al boze direct. Er ging direct al druk op. Ja. Dat doe ik niet. Ik wil dat die honden... En dan kan je gewoon buiten je schapen leren. Hè? Lie down. Boom. Ja, braaf, goed zo. Dat is, daar word ik blij van. En vrij. Nee. En dan krijg ik een veel betere stop. Ja. Want die stop die geeft jou controle. En je bent nu een beetje in de valkuil getrapt en die heb je geleerd van andere mensen. Want 9 van de 10 mensen doen dat, 99 van de 100 doen het anders. Die beginnen net als jij te herhalen. Druk te zetten. Lie down, lie down. En op de duur sta je als een border collie grunter. Lie down. Dat is braaf, goed zo. Dat is braaf. Want je hebt de hele tijd de vinger erop. Ja. En dan ben je de hele tijd druk. Ja. En je wil ontspanning in dat lie down. Ja, we hebben het net erover gehad. Ja. Ja. Braaf hoor, goed zo. Dat is braaf, goed zo. Goed zo, braaf. Dat is braaf, hè. Schapen lopen is een beetje vervelend. Maar dat heeft ze net al gecreëerd, hè. Goed zo, braaf hoor, dat is braaf. Oké. Nee, lie down. Dat is braaf. En als je een beetje afwisselt hoe je naar de schapen toe loopt, die honden voor mij uitrennen en dan hoef ik niet zelf het hele stuk weer terug te lopen. Ja, zo ja. Snap je dat? Ja. Want dan kan je, want als je de eerste twee houtrennen even er goed tussen staat, dan komt de rest ook wel goed. Ja. Hey dan. Ja. Kom. Even meneer. Braaf, goed zo. Dan vergeet ik niet te zeggen dat ze braaf is. Goed hoor. Zo, loop maar lekker terug. Maar hier zie je... Kijk, hier begint ze alweer te spannen. Ja, maar ik zie jou ook alweer verstaan. Ja. Jij hebt ook nog geen braaf gezegd tegen dat beest. Ik heb heel zachtjes braaf gezegd, anders gaat ze maar, meteen. Maar het moet duidelijk. Ja. Goed zo, braaf hoor, dat is braaf. Even, wil je dezelfde kant of wil je de andere kant? Ja. Ja? Ja. Okay. Nee, lie down. Niet herhalen, maar nee of goeie zeggen. Ja, oké. Okay. En even de dingen wel doen. Dat is braaf. Zo is braaf, goed zo. Mensen doen dit eigenlijk. Die willen de duim erop houden en dan ben jij de hele tijd mee bezig. En dan schiet die hond uiteindelijk toch een keer onder die duim vandaan. Ja. En dan leert hij dat dat kan. Ja. Dus ik leer ze helemaal niet. Ik leer dat ze gewoon, ja, dit is goed. Ja, omdat ze het fijn vinden om te doen. Ja. Want anders gaat al dat hele lijf gaat al. Die hond weet wel wat hij gaat doen. Hè. Die gaat zo meteen naar het lekkere punt toe. Lift klaar. Hey. Dit is nu allemaal zo, hè? Dit zijn prima flanken. Houd je balans? Ja, dat is fijn. Yes. Mooie nog bloemetjes. Dapper. Ik
Braaf hoor, goed zo. Braaf. Kun je ook een beetje springen? Goed zo, braaf. Zeg maar dat ze braaf is, want ze negeert het allemaal. Ja, al die gekke beweging. Dat doet ze wel. Goed zo, braaf hoor. Stuur hem maar hoor. Hond gaat naar buiten. Zoekt de kant op. Nou gaat hij een beetje insnijden. Je ziet hem ook versnellen in zijn laag. Kijk, dit is hem hè. Ja. En dan gaat hij daar wel liggen. Maar eigenlijk had hij al dat punt net waar hij begon met aantrekken. Daar moet hij dan even op gaan. Als je het filmpje terugziet, ik vind het reuze meevallen. Je onzekerheid is dusdanig dat je me helemaal gewaarschuwd had voor insnijden en bijtende hond en zo, maar dat ziet er hartstikke goed uit. Ik ga nog even vertellen dat ze dat van tevoren moet krijgen. En braaf. Braaf. Nee. Je moet kalm en evenwichtig touwen. Gewoon nee is nee. En dan kan ook die correctie kan. Niet met emotie. Je kan gewoon vanuit je buik voor je nee. En als je dat doe je ook wel met je emotie. Ja. Ja, dat klopt. Ja, want je gaat een beetje naar je kop. Ja, dat is wel even. Ja. Erger, hè? Dat... Maar waar zit erger? Yeah.
terug. Graag terug. Goed zo, graag. Kom bij. Kom bij. En dan pak je de kombij er weer aan. Ja. Braaf, goed zo. Let op, wil ik al zeggen. Ja. Kijk, eigenlijk had je er iemand laten liggen, als ze vinden dan zelf een landspiegel pakken. Ja. Kom maar. Kom. Goed zo, doe nog een keer hoor. Dan gaan we weer een keer voorbij. En dan. Eigenlijk reageren door nog strakker te staan, dan worden de schapen ook nerveus. Ja. En dan ben je op de duur allemaal stijf. Ja, terwijl het moet goed. Ja. Even een keer ademen. Ja. Nou. Is ook leuk. Ja, ik vind het geweldig. Ik kan gewoon niet uitstaan. Ja. Ik heb nog niet onder de knieën. Ja. Ik kan niet uitstaan. Ze moeten gewoon naar me luisteren. Ja, ze moeten gewoon naar me luisteren. Zo gaf ik ook les van een paardje. En dan, als dat goed gaat, want dan sta ik er eigenlijk fysiek nog steeds tussen. Ja, ja. Dus stel dat ze de linkerflank door wil rennen, of ze wil een trap, om maar een paar stappen naar voren weer te doen. Om naar buiten te controleren. Ja. Om naar buiten te krijgen en weer te laten liggen. Mm-hmm. Dus ze krijgt eigenlijk niet de kans om helemaal door te rennen naar 12 uur. Verder doe ik bij het flanken, als ze gaan drijven, maak ik een korte commando. Dus ik zeg niet meer, kom bij. Nee, het is maar een klein stukje. Maar ik zeg, kom. Kom, kom bij, kom. Ja,
dat zijn de kleine kort, stukjes. Dan gaan ze korte vlakken, dan weten ze, we zijn er met drijven. Ja. Nooit helemaal naar zadel. Nee. Kijk. Hey. Goed zo. Lay down. Dat. Lay down. Lip. Klaar. Goed zo. Lay down. Lay down. Ja, goed zo. Dat is nice.